Het Zeeuwse stroomnetwerk zit vol, waardoor bedrijven voorlopig geen nieuwe aansluiting kunnen krijgen. Ja, dat is natuurlijk gewoon dramatisch en rampzalig. We hadden wel zo'n gevoel van, god, misschien moet er een keer wat gebeuren, daar hangt wat in de lucht. Alleen we hadden dit echt niet zien aankomen dat het nu in Zeeland ook zo sterk zou gaan spelen. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Gepensioneerde tandartsen springen bij. En dit kerkbeeld verhuist naar een hotel. Goedenavond. Dramatisch en funest voor de Zeeuwse economie. Het bedrijfsleven en provincie zijn niet te spreken over het nieuws dat het Zeeuwse stroomnetwerk vol zit. Netwerkbeheerder TenneT en Stedin maakten vanmorgen bekend dat nieuwe aanvragen voor stroomaansluitingen of voor een uitbreiding voorlopig op de wachtlijst komen te staan, omdat het netwerk het anders niet meer aan kan. TenneT en Stedin moeten wel met wachtlijsten gaan werken, zeggen ze. Het elektriciteitsnetwerk is vol. Er zijn als gevolg van de energietransitie enorm veel aanvragen voor nieuwe capaciteit. Dus de transportcapaciteit, het gebruik van het netwerk in Zeeland zijn er binnengekomen bij zowel landelijk netbeheerder TenneT als bij ons Stedin, de regionale netbeheerder. En dat zorgt ervoor dat we echt tegen de limieten van dat net aanlopen op dit moment. Zeeuwse werkgevers zijn naar eigen zeggen om te spetteren. Ja, dat is natuurlijk gewoon dramatisch en rampzalig. Ik bedoel, we hadden wel zo'n gevoel van, god, misschien moet er een keer wat gebeuren, daar hangt wat in de lucht. Het speelt natuurlijk al in een aantal andere provincies. Alleen we hadden dit echt niet zien aankomen dat het nu in Zeeland ook zo sterk zou gaan spelen. En dan in deze mate. Overheden en instanties voelen zich overvallen. We zijn zeer onaangenaam verrast door deze aankondiging van TenneT. Het is nog een onderzoek, dus ze gaan nu vooral kijken wat er precies aan de hand is en welke mogelijkheden er nog zijn. Maar het feit dat vanaf nu alle aanvragen voor bedrijven op een wachtlijst worden geplaatst, ja, dat is echt een zeer verontrustend bericht. De Zeeuwse economie gaat eigenlijk de facto op slot voor wat betreft nieuwe ontwikkelingen voor de komende 10 jaar. En nieuwe ontwikkeling betekent nieuwe bedrijvigheid, maar het betekent ook voor bestaande bedrijven die bijvoorbeeld willen verduurzamen van het gas af of van de diesel af of wat dan ook. Ook die bedrijven kunnen op dit moment met deze kennis die slag niet maken. Dus het is echt belangrijk dat we nu heel snel met TenneT en Stedin om tafel gaan om oplossingen te zoeken. Bedrijven kunnen bijvoorbeeld energie ruilen als de een te veel heeft en de ander te weinig. Of piekmomenten vermijden. Er is in ieder geval veel frustratie over de jarenlange procedures, waardoor het netwerk maar langzaam kan uitbreiden. Zeeuwse bedrijven willen die frustratie niet voor de camera uiten, wel bij VNO-NCW Zeeland. De grote landbouwproducent Cargill in Sas van Gent liet daar weten furieus te zijn, net nu ze een energieomslag moet maken. En dan dat jonge bedrijf op Schouwen dat landbouwsorteermachines ontwerpt. Echt een super jonge ondernemer, enthousiast en innovatief. Zijn begonnen op de boerderij van zijn ouders met een hartstikke mooi product. Die willen groeien, die willen Europa in met die innovatieve producten. Maar alleen hebben ze een nieuwe locatie voor nodig. Dus die zijn aan het kijken naar een bedrijventerrein. Ja, dat kan gewoon nu niet doorgaan. Die was natuurlijk ook om te spetteren. Ik denk, ja, jongens, hoe kan dit nou? Ik wil vooruit, ik heb hartstikke mooie ideeën en dat gaat niet. En we gaan naar Ariana Lafort. Ja, Ariana, we hoorden net dat het uitruilen van elektriciteit een optie is. Maar hoe reëel is die oplossing? Ja, de Zeeuwse werkgevers willen daar wel naar gaan kijken, zoals ook hun collega's al doen in andere delen van Nederland waar dit probleem ook speelt. Moet dan wel natuurlijk tegen een vergoeding gaan. En de bedrijven moeten hun elektriciteitsrechten behouden, zodat ze het ook weer kunnen terughalen op het moment dat ze zelf elektriciteit nodig hebben. Maar ja goed, ja, iedereen heeft elektriciteit nodig natuurlijk, dus het zal volgens het bedrijfsleven gaan om kleine uitruilen. Het zal er niet geschikt zijn voor grotere bedrijven zoals Yara en Dow. Ja, is de echte oplossing dan gewoon meer elektriciteitskabels en dan dus misschien ook meer masten in het landschap? Ja en nee. De grote 380 kV-kabel die naar de kanaalzone in Zeeuws-Vlaanderen moet, daarvan wordt al gezegd dat kan onder de Westerschelde. Onder bestaande masten, aan bestaande masten, daar kunnen ook extra kabels worden gehangen. Maar dat er meer van deze masten komen, dat lijkt onvermijdelijk. Want ja, laten we eerlijk zijn, iedereen wil straks elektrisch gaan rijden. Bedrijven moeten toch echt van de fossiele brandstoffen af richting groene elektriciteit. Ja, dus ja, dat heeft consequenties. Ariana, dankjewel. Het Zeeuwse Kamerlid Joba van den Berg is bij de komende Tweede Kamerverkiezingen niet herkiesbaar. Ze vindt het na 6 jaar in de Tweede Kamer tijd voor een nieuwe generatie. Na de verkiezingen in november wil ze zich op een andere manier in gaan zetten voor de samenleving. Van den Berg kwam in 2016 voor het CDA in de Kamer.
Bij de laatste verkiezingen werd ze net niet verkozen, maar door ziekteverlof van een ander CDA-kamerlid kwam ze alsnog in de kamerbankjes terecht. Het 300 kilo zware beeld De Goede Herder van de gelijknamige kerk in Terneuzen kreeg vandaag een nieuwe plek. Door veranderingen in de kerk paste het beeld niet meer bij de visie en dus stond de herder in de tuin van de kunstenaar te wachten op een nieuwe stal. De tijd van verzamelen en de tijd van op te ruimen, vandaar dat er dus ruimte moet komen. Je gaat verweren, er komen scheuren in enzovoort allemaal. Dus vandaar dat hij dus de keuze had om kapot te zagen of aan iemand die wel plaats heeft aan te bieden. Dus vandaar gratis op te halen. Het beeld gaat naar een kerk in Biervliet die omgebouwd is tot hotel. Maar dat is niet 1, 2, 3 gebeurd. Dat is nogal een werk. Ja, absoluut. Ja, maar het is wel de moeite waard. Wij zijn wel heel erg trots dat we die geschonken gekregen hebben van iemand uit Terneuzen. Het is een hele bijzondere kerkhotel. En ook met dit beeld is het ook echt heel bijzonder om dat bij ons te kunnen zetten. De nieuwe eigenaren gaan zo snel mogelijk een plekje vrijmaken in de kerk voor de Goede Herder. De collectie digitaliseren en persoonlijke verhalen over de oorlog vastleggen. Dat zijn 2 dingen die het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp gaat doen met de €100.000 subsidie van de provincie. Zo zal ook dit stuk straks overal ter wereld digitaal te bekijken zijn. We krijgen wekelijks verzoeken, of het nou is van het schrijven van een boek of een scholier. Wekelijks komen er verzoeken binnen om onze archieven in te zien. Dat kost heel veel tijd en straks kun je het gewoon lekker thuis allemaal bekijken. Ook zoekt het museum nieuwe Zeeuwse oorlogsverhalen die nog nooit zijn verteld. Mensen met zo'n verhaal kunnen zich melden bij het museum. Nou, als we dat komende jaren niet doen, dan is het voorbij. Hè? De generatie die de oorlog heeft meegemaakt en die er nog goed over kan vertellen, dat worden er steeds minder helaas. En het is gewoon belangrijk voor de toekomstige generaties om dat verhaal vast te leggen. Met pensioen gaan, maar toch blijven werken. Om te voorkomen dat wachtlijsten door het tandartsentekort verder oplopen, springen verschillende Zeeuwse gepensioneerde tandartsen bij in andere praktijken. Dit omdat er voorlopig geen andere oplossing is om het tekort aan tandartsen op te lossen. Een van hen is Han Giljam, die regelmatig bijspringt in Domburg. Zo, gaan we eens even kijken. Het gaat gewoon om controle. Zijn eigen tandartspraktijk in Middelburg droeg tandarts Han Giljam 2 jaar geleden over. Ik kwam iemand tegen die mijn praktijk graag wilde voortzetten. En ja, daar moet je niet wachten tot het jou uitkomt. Dan moet je gewoon de kans geven als die langskomt. Ik ga het even een beetje droog blazen. Maar in plaats van met pensioen te gaan, besloot hij toch enkele dagen per week weer de spiegeltjes, boren en haakjes in de hand te nemen. Het vak is veel te leuk om het niet te doen. Ik bedoel, het is heerlijk om onder de mensen te zijn, in praktijken rond te lopen, met patiënten bezig te zijn. Het grote voordeel is zonder eigen praktijk dat je ook niet de administratie, de organisatie op je nek hebt zitten. Dus we doen alleen nog het leuke werk. Op dit moment is ruim 1 op de 10 tandartsen 65 jaar of ouder. Een aantal van hen heeft nog een eigen praktijk, maar het grootste deel heeft die praktijk inmiddels overgedragen en werkt nog als werknemer in die praktijk of is bij een andere collega gaan helpen, net zoals tandarts Giljam. Nadat hij zijn praktijk met een gerust hart had achtergelaten, werd hij gebeld door een collega in Domburg of hij waar kon nemen voor een zieke collega. En daar werkt hij nu 2 tot 3 dagen per week. Als hij dat niet zou doen, zou deze praktijk in de problemen komen. Ga er even vanuit dat ik gemiddeld zo'n 15 uur per week inval. Dat betekent als je dat niet doet, dat er na 2,5 week alweer een week wachttijd bij komt. Zeeland telt ongeveer 160 tandartsen. En over 7 jaar moeten we daar ongeveer weer 40 van missen, omdat ze met pensioen kunnen. En de vraag is wie dat gat gaat opvullen. Want van de opleiding komen jaarlijks niet genoeg studenten. Ook al heeft het kabinet onlangs besloten het aantal opleidingsplaatsen te verhogen en de studie in te korten van 6 naar 5 jaar. Op de korte termijn zie ik niet zoveel oplossingen. En vergeet niet, je kan het aantal opleidingsplaatsen kan je wel uitbreiden. Maar die mensen komen pas over 6 jaar beschikbaar. En een vestiging in de regio zou mooi zijn, of in Rotterdam. Maar die staat er ook niet morgen. Nou, we sturen weer een uitnodiging voor de volgende keer. En dus blijft Giljam nog even doorgaan om zo zijn collega's in nood te helpen. Niet de zon, maar de bewolking had de overhand vandaag. En lokaal viel er ook nog een buitje, bij maximaal 22 graden.
Morgen is het droger en zonniger bij maximaal 23 graden. Wel is er lokaal nog een kans op een bui. De dagen erna neemt die buienkans wel verder toe, met in het weekend ook kans op veel wind. En stel, je bent filmmaker zonder budget, maar toch wil je een topacteur strikken voor je YouTube-serie. Filmmaker Aaron Ludikhuizen uit Middelburg is het gelukt. Want niemand minder dan Tycho Gernand stond ineens voor zijn lens en speelde belangeloos mee aan de YouTube-serie van Aaron. In die serie filmt hij onmogelijke scènes uit Hollywoodfilms na. En in de aflevering met Tycho Gernand staat de filmhit De Joker centraal. En hoe hij dit voor elkaar heeft gekregen en welke scènes hij al meer heeft nagemaakt, daar lees en zie je alles over op onze Instagram-pagina van Omroep Zeeland. En later vanavond ook in onze app en op onze site. En de aflevering van het onmogelijke shot met Tycho Gernand is dan te zien vanaf 28 juli op YouTube. Ja, en als je daar dan toch bent, zie je daar meteen ook ons archief met oude aflevering van Terugkieken en Zeeland Nu. Tot zover voor vanavond. Nog een hele fijne avond.